Kliesters, einen, oelen, disse spjocht. Alle keer binnen ze de oranje dagen naar oer te bracht, omdat het winterwazen in de problemen bracht had. Lieke zus met beesten eerst even er weer om wennen. En ze moet hun plakje weer even vinden. Want wat oors altijd een oer of fretten leidt, is het nou dreig en mat ze er meer om ziekje. Dat het even tijd nodig. En het kost ik altijd slachtoffers, maar ben ik altijd een beesten die dit gewoon net onkennen. En nou het wat langer door het maait vriezen, ja, nou krijg je steeds meer slachtoffers. Je kan ook zeggen dat dit gewoon de natuur on het werk is. Maar daar is Hetty het net helemaal mee eens. Want de verzwakte vogels vinden ook jeddertje in ruten of auto's aan. Ja, en daarvan zeggen wij, er is een menselijke factor in het verhaal. En daar ben wij voor die beesten. En zoals die spjocht hier achter ons, die het vreselijk mal docht. Die is keihard in de raam offline. Ja, het is helemaal in de war. Alles, hij tolt en docht. Dus die jouwen een paar dagen en die jouwen daar medicatie voor. En als het net opknapt, dan houden we op. Want dan wordt het een leidersweg. Nevens de organisatie is bij Fjorien daarom wichtig in deze tijd. In geerwerking met boom van Frieske Vogelwachten jouwt de vogelhelling nou 10 kilo aan fretten voort aan alle lokale vogelwachten. Om de natuur in haar regio wat te helpen. Ja, net alleen nog dat we op deze manier door vanuit de wachten wij naar de vogels boeren uit. Maar ik meestal thuis kan natuurlijk heel makkelijk bijvoordelen. Op stukjes ballen, vetbaltjes of zie je wat ze maar hebben. Dat kan wel broek worden voor de vogels op deze tijd.